Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. September 30, 1955, breeze sticking to my hair, sticking to my thigh. Got that sweet silver spider, got that sugar in my eye. Gonna push it till she's smoking, gonna break her 85. Tie fire, warming up the smoke. Firecracker strapped to a can of coke. The squeal and the wheel and the speed and the choke. Immortal 'cause America can't ever let me go. Did I die last night? Am I walking around? I'm here but not me, I'm a ghost. I'm a domino. I'm a domino. Iconic, supersonic, 50s America. You know you want it. I'm Jimmy Star. I'm Jimmy Star. I'm not the door. I'm not the door. That's what they say. They say you leave 'em wanting more, more, more. The mood of your broody generation. I'm you. I'm what you're chasing. I'm the face that freewheeling dealing's making. Cue all the girls and the boys and the parents heart shaking. Did I die last night? Am I walking around? I'm here but not me. I'm a ghost. I'm a domino. I'm a domino. I'm DOA, give me the lasso. Guess I'll get home, Newman to play, Rocky Graciano on the mood of your birdie generation. I'm you, I'm what you're chasing. I'm the face that freewheeling dealers making. Cue all the girls and the boys and the parents hearts racing. Did I die last night? Am I walking around? I'm here but not me, I'm a ghost. I'm a domino. I'm a domino. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Juwets net vanuit de studio wij, maar we zijn lekker boeten door. En dat had alles te krijgen met een unieke kuiertocht dwars door Ljouwert heen. De titel is Walk This Way en hij viert us bij in ieder geval mooie popverhaal, muziekverhaal. De hele tocht is geesteld onder oren toch mijn gast van Juwet, Peter Brunsma. Die ken je misschien wel van het muziekforum. Hij is al heel lang actief in de muziek. En hier van de schreeuwers dus van deze popkuierroute. En wat moet je dan gewoon doen? Dan pak je een microfoon, een apparaat om het op te nemen. En dan ren je met Peter dwars door de stad heen. We zitten op dit stuit bij de Beurs. Daar zit de Universiteit van Grijnzien. Het is in ieder geval Juwet us beginpunt. En dat had alles te krijgen met de plaat die we zuur krijgen draaien. Want dat weer Shovels en Rope. Peter, allereerst leuk om mij deze route te rennen. Nou, vind ik ook. Dank u wel, Willem. Hartje Leeuwarden. Ja. Ja. Eerst even nog die zelf. Bist u een echte Ljouwter? Nee, net helemaal. Ik ben Benny in Amsterdam. Maar mijn beide oren komen uit Haas. Maar op 24 december 1956 doe ik binnenwaard toen we nu zijn in Amsterdam. Omdat dus hij werk hier bij de Amsterdamse Bank. En dat had een Iris 4 worden. Toen ben we weer omgekomen naar Friesland. Woonden we eigenlijk naar Ljouwert. Want dus hij hier een baan kregen bij de coöperatieve Zuivelbank. Wat later de Frieslandbank waard. En nou opslok is toch de Rabobank. Nou, maar wie in het daar is een huis. Gaan we eerst een liedje 2 jaar in Tietjerk wennen. Toen kwam hier wel een huis vrij in de Roekstraat. En daar ben we heen gegaan. Midden in de Vogelbuurt. Hoe oud wist u?
Nou, toen weer ik ongeveer size, hè, om de size hierheen. Ja. Ja, correct, ja. Ja. In dat opzicht wel een echte liefhouder. Ik viel me in echt al die auto, ja. Ja. Maar dat praat Geef Frieskelt dit, hè? Jawel, maar ik kan ook wel Leeuwarders praten. Oh, dan ben ik wel een beetje liefhouder. Jawel, dat gaat nu ook wel goed over. En die ouders, weer dat Hooghaarlemmerdijks of net? Nee, zoals ik al zei, die ben beide in Haars. Die praten dus geen Fries, want dat wordt in Haars niet in. Die had er net bij, hè? Nee, Dan. dus die praten Haarsers, maar die hebben mij en mijn oudste zus, die ook in Amsterdam ben is, had die in het Hollands gebracht, want het was wat onhandig om in Amsterdam Haarsers te praten vanzelfs. Ja, correct. Ja. Nou, we praten het komende uur een protte over die muziekpassie, zeg maar. Want we hebben concerten georganiseerd. Ik was de gast nog eens in een landelijk muziekprogramma. Ja, meerdere wel. Meerdere zelfs. Ja. Nou, die straks zal je maar even uitlezen. Maar ondertussen door ik de kuiertocht. Wij binnen nou bij de beurs. Ja. Waarom? Nou, het had net eigenlijk te krijgen maar de eerste plaats, als het ook correct zei. Want die eerste plaat, dat wie Shovels and Rope. En dat is, vind ik, de beste cd die ik dit hier jet had. Dus daar wil ik graag even mee beginnen. Het nummer, hoe heet dat nummer ook alweer? Nou, dat zei ze ook, denk ik nog wel even. In elk geval, ik had ze zien in de Oosterpoort in Grace in juni. Waar je een hartstikke goed concert. Het is een duo, man en vrouw uit Amerika. En het nummer, nou weet ik het wel, het is de openingsnummer van de cd, dat je Domino. En dat gaat door James Dean, de verstoorne filmster. Dus dat weer even een actuele plaat. Maar waar we nou hier staan bij de beurs, dat is omdat het jongerencentrum Hippo in Ljouwert, waar ik een paar jaar actief was, hier ooit een aantal popconcerten organiseren had. En toen neemden we de beurs de Hippo Rockbeurs. Het was de bedoeling dat de beurs, die stiert toen leeg, maar het was de bedoeling dat die verbouwd werd, zo, de bibliotheek. Dat is letterlijk Bad. Maar wij konden met Hippo hier tijdelijk te lonen voor een aantal popconcerten. En waarom is dat zo belangrijk? Zoals ik zei, ik ben in Ljouwert ooit bij Hippo binnenstapt in 1978 nadat ik waarom kom wie uit Utrecht vanwege mijn opleiding voor de kwalificatie. En toen hier ik twee doelen op dat stuit eigenlijk. En dat wie het eerst werk vinden in de journalistiek. Nou, dat is ik slagen, want ik wie ook gauw freelancer. En later zie ik in de werkverruimende maatregel bij Omroep Friesland, radio toen nog natuurlijk. Wie ook geen tv. En ik wil wat doen, het was maar mijn passie van muziek. En zo ben ik een keer bij Hippo binnenstapt en ik zei van nou, zus en zo, dit en dat. Gek van muziek, ik wilde graag wat mee draaien. Nou, dat kon dan wel in principe. Alleen nog, Hippo wie toen zijn muziekvergunning kwijtrekken. Want vanwege loodsoorlest trok elektrisch versterkte concerten, popconcerten. En dat was heel dom van de gemeente, want die hier, dat lijkt eigenlijk zo aan de gemeente zelf, die hier de plannen voor loodsisolatie is geschrapt uit de begrutting, omdat ze vonden dat het dan te duur was. Nou, dat is natuurlijk vrij nog moeilijkheden, want er kwamen inderdaad klachten over loodsoorlest uit de omjouwing. En toen, nou en hier, wie Hippo zijn muziekvergunning al kwijt, en toen mochten we alleen nog akoestische folkconcerten doen. En dat was het moment dat ik daar binnen kwam stappen, in 1978 weer dat. Ja. En toen kwam ik in de zogenaamde muziekwerkgroep. Daar zit een verder in Ed Bouws, die nou, letter bekend was toch het straatfestival en toch Romein zelfs. En Sietse Bauma, en wij waren begeleid toch Sjoerd Cuperus. Die in Ljouwert al mijn oerwoonman was hier, maar daar ging ik toen helemaal net mee om. Maar van Hippo had ik 30 jaar lang bij hem gewerkt. Eerst Hippo, toen Ooievaart, toen Bevrijdingsfestival. Dus dat is wel heel grappig. Als wolje zeggen we net naar elkaar om, maar toen wel koord voelen in de muziek vol. Nou, voor popconcerten wiekte Hippo geregeld uit naar de harmonie. Want de grote zaal in Hippo, daar konden maar 200 mensen in. De grote zaal neemden we dan, maar het hoorden maar 200 mensen op. Dus voor iets grotere popconcerten gingen we dan naar de harmonie. Dat weer nog de oude Schouwburg, denk ik. De oude Schouwburg, ja. Prachtig gebouw trouwens. Ja, maar de harmonie hier toen correct zijn in 1978. Nou ja, die popjongens, dat willen we niet meer in ons mooie Schouwburg. Daar kappen we mee. En toen ontstond er een actiegroep eigenlijk vanuit Hippo. En die heette Het MAG. En MAG, MAG, dat is die voor muziekactiegroep. En die schreef protestbrieven naar de kranten in Sjoerd de Stekken. Die hoorden een handtekenactie en we hebben een protestoptocht door de binnenstad naar het stadhuis houden.
Maar als eerst, of in elk geval als winst, maakt het nou mogelijk dat er weer bij popconcerten horen worden kunnen. Want het is natuurlijk heel raar, de Haardstad van Friesland, die geen fatsoenlijk poppodium hier. In Snits wist mij het bolwerk beter al. En in Jereveen, mijn pakhoes ook. Maar de Haardstad van Friesland die bluft vreselijk achter. Nou, toen zei de gemeente, oké, de beurs stiet op het heden leeg. Daar kun je wel even te lang, maar net te lang, want dan komt de bibliotheek erin. Nou ja, waar heel lang bleef, dat mijn heel soort vrijwilligers hebben de benedenzeel hier helemaal ombouwd. Echt popzeel van maken, heel mooi worden. En toen hebben we hier van heel april 78 om eind juli 78 hebben we hier 10 popconcerten horen. We hadden ongeveer de hele Nederlandse top hier aan. Het Boer Zwiet de Buster. Toen Herman Brood. Met nog maar een extra nachtconcert. Die toen heel populair. In totaal 2000 mensen. Toen Golden Earring, 1500 mensen. Dus kerst wel neigen hoeveel verletter in Ljouwert wie van popmuziek onder de jongeren. Hele grote bezoekersaantal. Toen Masada. Die kreeg nog in de Prinsentuin in Ljouwert spelen had. En als laatste Kajak. Maar dat wie in de Nederlandse bands. Daarnaast hebben we nog een Friese groepenpresentatie. Maar 8 Friese bands konden alle bands in Friesland konden een cassette insturen, hebben we 8 uitkezen. En er kwamen eigenlijk 800 mensen op hoor. Ik bedoel, geweldige aantal. En daar zit onder andere een Nighttime Visitor bij, wat letter de Visitor waard. En ik Pavanen, nou en meer groepen. Ik een aantal boetenloze acts gewoon in wie Fairport Convention, de folkrockgroep uit Engeland die er mij ophouden, zo wie een Oostkies tournee, maar terwijl je letter begonnen ze gewoon weer. Mijn programma, de Shaky Sam Blues Band, krijgt een mooie biografie over Shaky Sam uit. Hij is toch ook al om te denken in Noorderwien. En daar wil ik heen, dat wie voor mij eigenlijk de kennismaking met de oerkracht van de rock and roll en dat wie Link Ray uit Amerika. En dat wie ongelooflijk die man. Die wie al aan hier 50 begon met hele driejende gitaarinstrumentals. En hij experimenteerde echt met de gitaar. Nou, hij stuurt gaten in de speakers. Werd er een heel verwarme lood ontstaan. Zo neemt de distortion. Dat had Dave Davies letter met de Kings echt dient. Maar Link wie de eerste. Daarna is er een beetje van toneel verdwenen. Maar letter in de jaren 70 hier nog een hit met Robert Gordon. Red Hot. En in 1970 doet hij dus hier kwam op 20 mei. Toen wie er correct bij Robert Gordon bij, want Robert Gordon vond dat het te lood spelen. Dus Robert Gordon, de jongen, die kwam eigenlijk net boven Link Ray uit, wist wel. Dus die ben een beetje mijn motor uit elkaar in en toen had Link een solo-LP maken, Bullshot, en die wouden promoten en zo kwam er in Ljouwert te lonen. Nou, en dat was een ongelooflijk concert. Het was verschrikkelijk hut, maar geweldig. Echt hele pure rock and roll. En Link Ray, dat is echt een oermens. Hij leeft helaas niet meer. Het wie een heel Indiaan, heel Shawnee. Zijn man wie Shawnee Indiaan, zijn huid wie blank. En hij heeft iets. Hij heeft een bepaalde, wat ik al zei, hij heeft een bepaalde oerkracht horen. Maar hij speelt gitaar net alleen met de hand, maar zijn hele lichaam, wist wel. Hij gaat er helemaal in op. Hij verdwoont haast in de gitaar. En zo'n tijd ben ik een enorme fan van die man. En ik beziek je alle platen te krijgen die er ooit maken had. En nou heb ik ben in Limburg op vakantie geweest en in Venlo in een hele grote platenzaak Sounds. Daar vond ik een cd van Link. Uit 2000 verschijnt, maar ik hoor hem nog net. En dat ben een opname van een concert uit juni 1979. Dus dat is dus een mannen nadat er hier in de beurs spelen. En dus op die plaat, waar we dan een nummer van draaien gaan, dat is... Eigenlijk zat er echt klonk hier in de beurs. Daarom liep me dat wel een heel toepasselijk nummer. En dat wie zien tweede hit oorspronkelijk, maar dit is een live versie en dat nummer heet Rawhide. Zullen wij dan ondertussen terugrennen? Ja, door. Waar komen we uit aan? We gaan nu naar de Brouwershoek, dacht ik. Over historie gesproken. Ja.
Wij zijn onderwijs en wij is Peter Bruinsma en ondergetekende. Walk This Way, daar komen we straks ook nog wel over te spreken trouwens, waarom de titel zou worden is. Maar het slaat in ieder geval op een prachtig mooie muzikale kuiertocht die Dwarstroljouwt rinnenkist. Even hoe de praktijk, er is een boekje van Peter. Ja. En dat boekje kun je gewoon ophalen ergens? Ja, dat boekje dat kun je ophalen bij het HCL, het Historisch Centrum Leeuwarden, onder de Green Way hier in Ljouwert. Het HCL is eigenlijk de initiatiefnemer west van deze route. Ze hebben onderwijls al een stuk als 40 kuierroutes maken. En nu is deze pop-kuierroute er dus ook bij komen. En de kun je dat ook krijgen in het gebouw Ober. Daar zit op het Oudehuis het Tjerkhof. Daar zit Sint-Wurdig een toeristisch informatiepunt. Een soort van VVV, zeg maar. En de Leitrek. Dus op die twee plekken kun je hem krijgen. Ja. Als je lang op stenen maat, op de geerstelling van zijn kuiertocht. Want dan kun je natuurlijk onmogelijk alle verhalen vertellen. Ja, nou, laat ik eerst even zeggen dat ik hem vanzelfs net alleen aan maken heb. Maar together met Klaas Sandberg, die toen nog bij het HCL werkte. En nou directeur is van het Fries Landbouwmuseum. Die had geweldig goed meewerken, via het zijn initiatief. En verder had hij Dick Hollander benaderen. Die kon ik nog van de ooievaar en van een heel soort louter bandjes uit het verliezen. En Dick die had Sjouke Nauta erbij vregen, de directeur van Friesland Pop toen nog, inmiddels Oorswijd. En Onders Kreunen. En massief jaren hebben we die route maken. En dat was nog best een soort werk inderdaad. We zijn daar... Nou, ze waren er al met waanden en ik kwam er in december bij. Ja, je komt al wat mensen voorbij. Maar Ja, goed, ja, die verwonderen zich hoe is Frieske taal. Prachtig. Couleur lokaal, hè? Mooi. Ja. Maar Gintro. Ja, ik ben er in december bij gekomen. Toen we Klaas en Dick er al met waanden. En Dick vreeg de Sjouk en mij erbij. En toen hebben we een paar maanden er best heel hard om werken. En eind maart wien we kleer. En toen koer 3 april presenteerden we in het HCL maar een soort van forum waar onder Kreunen in Siert, Sjouke Nauta, Wietse Meetsma en dat wie onder leiding van Jacob Haarsma. En toen weer er even bier. Ja, correct. Ja. Ja. Mooi initiatief. Wij zijn dwars door de stad eraan. Wij zijn onbelangrijk. Ja, vertel het zelf maar even. In een lied steegje. Ja. Prachtig stukje van Ljouwert, maar ik kan Ja, het zeggen. ja. Zweerveld. Wij zijn weer. Een steegje, een gloppen, maar het was Ja, zo. kloppen, ja. Ja, daar komen we haast nog even op. We zijn hier in de Poststraat. Dat is inderdaad een heel iets stritje in Ljouwert, maar met een hele grote muziekgeschiedenis. En dat had alles te krijgen bij het muziekcafé De Brouwershoek. Dat je hier vestigen, wie is daar nou even naar, want het is er helaas net meer. Het is net als mij bij het restaurant De Lachende Koe, wat op de hoeken van de Grutte Heestraat zit. Of is het, ja, Grutte Heestraat. Ja, het is Grutte Heestraat. Dat is er net als mij bij Lutsen. Dus dit van die hoeken tot helemaal aan de eind, daar zie je toen echt een opening van een ingang van de Brouwershoek. Dat je het nou alle bij de Lachende Koe nevens mij. Maar laten we eens bepalen dat de Brouwershoek toen dat een muziekcafé weer. Romroft. Absoluut. In de jaren 70 begon heel soort jazzconcerten. Hij hier wel west. Onder oren van de stichting Hothouse Redbad. Nog mij oprichtte toch mijn oud muziekleraar Joop Verbeke. Ja, en de letter kwam de blues erbij en ze staan gewoon kwam ik de pop erbij. En die nam eigenlijk wel een heel groter plak in de hele muziekprogrammering hier. Freek Dijkstra wie de baas, die had geweldig, had hier, maar zijn vrouw werkt net meer van wit, hoe het ziet, zie je reed hier. Had hij dit hier geweldig op poorten zet. En na Hippo, wat in 1982 failliet ging, heb ik nog 1 of 2 jaar bij het bolwerk vrijwilliger geweest, want ik miste dat heel erg, dat organiseren van concerten. Maar toen kon ik bij de Ooievaar in Ljouwert te lonen, Stichting de Ooievaar, opricht in 1981 toch onder oren Sjoerd Peres. Ik kwam er iets later bij. En bij de Ooievaar hebben we hier een heel soort concerten gehouden. En een daarvan. Nou, laat ik nog even 2 oren nemen. Kloobos Klo had je zien, die in Krek begon. In 84 hebben ze mij. 210 mensen in dat Lietse Boppersheeltje. Het zwit droop van de morgen af. En Peter de Bos, de jongen, die ging de hele zeel om. En over de bar heen, wist wel. Nou, de kist Peter de Bos wel. Ja, dat is wel aardig, want een periletter, wat zei ze het mooi, wie een beetje vaarhum. Echte hichtepunt van de periletter wie ik op Pinkpop. Nou, vis mooi Ja. Dus die toen Klobbers Klot spelen. Ja. Zelfde line-up trouwens met de Cult en de Cure. En Fine Young Cannibals wil ik nog uit te hollen. Ja. Opmerkelijk trouwens hoe die die wie dat
Peter de Bos, dat bedoel ik echt niet verkeerd, maar die totteren nogal wat. Ja, maar net als een song. Nee, die komt mooi terug, jongen. En die helpt me eigenlijk dat ze hier in een tas vol... wat hier ze bij? Boerenkool en blomkool en weet ik mijn naam. En daar vonden ze wel leuk om daar het publiek mee te bekogelen. Dat snap je het even. Dus, nou goed, en vanwege de Cure en alle New Wave... ik ga nog nooit een dag lang in zoveel wiet luchten hangen. Dat is die editie van Pinkpop Alderon Hurest. Ja. Dus wie voor mij wel een hele belevenis. Ja. En plus, maar daar vertel ik nog wel letterlijk nog wel eens wat meer over. Ondertussen heb ik nog de hele nacht er in de cel zitten. Dus, ja, ik ga hier strafblad en dan ga ik niks strafbaars dienen. Maar ik heb het verkeerde moment, verkeerde plak. En goed, maar ik krijg het niet weer vrij. Nou, dat is mijn verhaal van Klobbes Klo. Kwartelinek nog gewoon trouwens, bekeuring op het verkeerde plek op het verkeerde moment. Maar ik wil het er nou net over. We kunnen praten, maar goed, even wel leuk even de link te lezen met Klobbes Klo in de Brouwershoek. Ja, toen we in zijn krek begonnen. Lietzaaltje. Toen al, hè? Liedseeltje, ja. Wat koe je hierin? Nou ja, wat koe erin? Bij Klobbes Klo winnen het 200 mensen, maar of dat echt is, ik betwijfel het. Want het zie je hutje-mutje. En toevallig nog een concert, ik had het even opgezocht ter voorbereiding van dit programma in 86 Blue Murder, Amsterdamse band. Daar bleek er net 200 mensen in Westerhouden. Betalende bezoekers, want ze rekenen wij altijd, dus misschien winnen er nog wel meer mensen. En Blue Murder, dat winnen al die hele liedse muzikantjes. Oh. Een band van 4, 6 mensen, er zitten 2 famkes bij, die winnen heel iets. En Maarten Ploeg, meer dan meer de leader van die band, wie ook een heel iets mansje. En dan wisten misschien nog wel dat de Brouwershoek hier een heel leeg podium. Dus wat wie het gevolg, als jou een beetje achter ons stien, dan jen je alleen nog de muziek maar de band zeggen je net. Want daar weer die leden te lieds voor. Ja. En naar voren verrotten, dat zie je er net in, want het weer hutje-mutje. Nou ja, dat ziet me dan echt bij, maar wat me nog volle meer bij stiet, en daar wil ik het graag even maar die hoort dat wie het concert had Towns van Zandt, een van mijn grote favorieten. Nou, een van de beste Amerikaanse singer-songwriters eer. Hè? Dat mij bijzonder oederuurs is. Ja, en dat heb ik toen wel van om. Want hij speelde hier op 26 oktober 1990. En hij was net echt heel bekend. Ik hoor hem wel, maar ik dacht, nou, komt vast net zo'n publiek op al. Want door blikken, en er kwamen toch nog 130 mensen op al. Ik vond dat helemaal net verkeerd. Het was nog maar zijn tweede optreden in Nederland. 3 weken daarvoor weer er in Steenwijk, West of all places. En nu weer maar een tourneetje van maar 3 optredens dwaande of zo. Waarvan 1 hier in de Brouwershoek. Wel opmerkelijk, want meestal beginnen ze in Amsterdam en Rotterdam de Ronestad. Ja. Maar dit weer dus echt een beetje noordelijk. Dus. Ja. Hij had toen wel echt in een peer plakken in het westen nog spelen, hè? Maar die weet ik net meer precies uit de hoofd. Maar wie echt het prille begin van hem in Europa dus? Ja, absoluut. Hij wil heel lang dwalen, want toen hij kwam weer al 46. En hij is uiteindelijk 52 maar worden, want hij had er alles aan dienen om zo gauw mogelijk leer te gaan. Dus echt. Dat is toch verschrikkelijk met al die grote talenten nu die popvroot. Ja. Want de echte talenten die zijn destructief wat maar kind, vaak. Ja. Maar goed, hoe dan ook. Towns komt er on in de trein en heel allerlinnig. In de ene hand een gitaarkoffer, in de andere hand een stok. Die hier dan nodig om goed erin te kunnen, maar snij gaan. En we zijn, Towns is maar even goed eten net. En hij ziet in het Eurohotel, wat die de orde thuis blikken. En hij hier alleen nog maar een portie bitterballen gewoon. Dus, goed. Jongens, het concert, fantastisch concert. Pieter Wilkens, die het VAP-programma. En eigenlijk zien we geen VAP-programma naar beneden gewoon, want Towns spelen meer dan 2 uren achter elkaar vol. Dat was echt een man die libben van de muziek en van niks oors. Dus die viel hem ook alleen maar op zijn plak, net volgens mij op een podium en op oren plakken net. Het was een fantastisch concert en wat ik correct zeg, dat wordt misschien wel onderstreept. Trouw wat ik nou zeg, want na het concert moesten we weer rond naar het Eurohotel. Maar hij woerde net alleen nog heen. Dat vleegen me aan of zo. Nou, ik dacht, dan ging ik maar even mee. Ik heb wel zin om even met die man te praten, wist wel. Want ik enorm onder de indruk van het concert en ik hier alle 10 in de oren lezen. Ik denk, dit is, hier mag bijwezen. Dus wij naar dat hotel. En we hadden zijn vrouw in Amerika bellen, Janine. En we hebben 100 uur praten over van alles en nog wat.
Hij vreeg onder oren of ik wel zeker wist dat ik eigenlijk ook net een singer-songwriter wie nou. Ik denk nee, dat lukt nog net. Als het ooit proberen net? Nee. Ja, maar Dus misschien ben ik het wel. ga door. Oké. Ja, sorry. Als het te lang wordt, mag het zeggen. Nee. Maar ik wist dat hij de orenduis met de trein naar Hilversum moest voor een programma van Wim Bloemendaal, VPRO-radioprogramma After Hours. Nog net Peersers en Moddergat. Nee, dat is ook die letter wie dat Peersers. Nee, de gezamenlijke zenders van Peersers en Moddergat. Ja, klopt. Ja. Een geweldig programma. De Maar broer van Philip Bloemendaal. Nee. Het is absoluut geen broer van Philip Bloemendaal. Dat zei hij altijd. Nou, volgens mij is het net weer. Oké, nou, dan gaan we dat opzoeken op Google. Maar dat had hij al verteld, dat is zijn broer weer. Nou, als hij dat zelf vertelt, zo is het haast leeuwen. Nou ja, het is Langelien. Dus, Ja, oké. Ik zie het daar, maar trouwens in dat hotel. Ik wist hij had aardig op een trein naar Hilversum voor een opname van het programma After Hours. Dat was nachts uitgestuurd van 200 rijen. En ik zei trouwens, mag net op bed, mag net sliepen, want mag morgen op tijd weer op de trein naar Hilversum. Nee, dat hoefde niet. Niks. Hij wou eigenlijk net dat ik voortging, maar om 4 uur 's nachts dacht ik, ik moet nou toch maar voort. Dat ik voort. En de oordeduis is er wel vertrokken naar Hilversum. Maar liekers op een heenreis naar Ljouwert namen een keer de verkeerde trein of hij stapte verkeerd oer, wist wel. Want hij was hier en daar alleen nog op paard en hij kon eigenlijk net goed alleen nog rijden. Eigenlijk wel sneu. Maar goed, zo weer. En toen kwamen we dus te let in Hilversum te lonen. Dus ze kon net meer in de studio te lonen. En toen ben ze naar het huis van Wim Bloemendaal gegaan en zijn Amerikaanse vrouw Sharon in Bussum. Hij had een technicus optrommelen, Pieter Groenveld, die had het opgenomen. Het is uitgevoerd, het programma in december. Ik kwam correct terug uit Praag van een kriesreis en ik zei dat nou hartstikke mooi. Later is het nog een keer herhalen op mijn fysiek erop. Wim Bloemendaal doet trouwens correct verstaan wie. Maar wat wil ik daar nou over vertellen? Ja, dus dat programma is bij Wim thuis opgenomen. Door Pieter Groenveld, de technicus. En die had het onbeen aan trouwens zijn vrouw Janine van... Goh, dit is een goede opname, is dat net wat om het op cd uit te brengen. Maar hij had er geen reactie op gekregen, dus dat is ook net gebeurd. Toen had Pieter 50 exemplaren maken van die cd. En die had er... die biedt het te keer gewoon. Maar net... ja, daar moest er toevallig achter komen. Ik kwam erachter omdat ik er een nummer van jette bij het programma van Jan Donkers op 40 Up Radio. Die een exemplaar kregen van Pieter. Dus ik contacteerde met Jan van hoe zit dat? Hij zei, nou die heb ik van Pieter. Dus ik Pieter benaderen. En dan heb ik echt een van die 50 cd's. En daar gaan we nou een nummer van draaien. Ik kom eindelijk tot het slot van dit verhaal. En dat is een heel mooi nummer. Dat mag echt heel en al draaien. Want dat gaat eigenlijk zo, echt Willem, ja? Dat gaat eigenlijk zo hoe het trouwens in het leven onzeg. En dat weer een hele apart goedheid in het leven onzeg. En dat noemen die het To Live is to Fly. I won't say I love you, babe. Won't say I need you, babe. But I'm gonna get you, babe. And I will not do you wrong. Living's mostly wasting time. I waste my share of mine. But it never feels too good. So let's don't take too long. Well, you're soft as glass. And I'm a gentle man. We got the sky to talk about and the world to lie upon. Well, days up and down they come like rain on a conga drum. Forget most, remember some, oh, but don't turn none away. Everything is not enough. Nothing is too much to bear. Where you've been is good and gone. All you keep is the getting there. Well, to live's to fly, low and high. So shake the dust off of your wings and the sleep out of your eyes. Goodbye to all my friends. It's time to go again. Think all the poetry and the picking down the line. I miss the system here.
The bottom's low and the treble's clear, but it don't pay to think too much on things you leave behind. Well, it may be gone, but it won't be long. I'll be bringing back the melody and the rhythm that I find. We all got holes to fill. Them holes are always real. Some fall on you like a storm. Sometimes you dig your own. But choice is yours to make, and time is yours to take. Some dive into the sea, some toil upon the stone. Well, to live's to fly, low and high. So shake the dust off of your wings and the sleep out of your eyes. Shake the dust off of your wings and the tears out of your eyes. Muziek van Towns Van Zandt. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind. Jouw speciale gast in deze 1-op-1, Peter Brunsma. En resulteert, wat klinkt het een beetje hol? Ja, dat kan kloppen, want we zitten net in de studio, maar er zijn Joere microfoons. Maar we binnen Joert de stad toch. En de stad is Ljouwert. En dat had werd te krijgen, maar een pop, een muziekkuiertocht, werd Peter onder oren de geerstalling van Dienhard. Mijn oren natuurlijk. Dat heet Walk This Way. Komen we straks nog op waarom. We kwamen ze correct bij de Brouwershoekwij. Dat waard letter de Gloppen. Ja. En ze willen keer de biefstukjes eten. Maar in ieder geval het mooie verhaal dus van Towns Van Zandt. Vandaar we echt even een hele unieke opname daarvan draait hadden. Heel kwart Peter nog even hoe Brouwershoek. Ja. Daarna waren te Gloppen. Ja. Roemrucht. Ja. Maar te lietschalig dat het anno 2022 net meer besteedt, denk ik. Ik weet net precies wat dat is. Het waren de Gloppen inderdaad. En bij de Gloppen hadden wij als Stichting de Ooievaar nog wel concerten organiseren. Maar op een stuit kregen we toch wat oren onkleiding, zeg maar zeggen, oren bestemming. En kamer hield hij meer dancemuziek en zo. En op het lijst ziet er Bob en volgens mij ook een club. En onder zit er nog het cafégedeelte, maar daar weer geen muziek meer van z'n vier. Ik weet, misschien steeds ik het niet helemaal goed, maar dat echte concertidee, dat is daar toen een beetje verdwenen. Ja. En op een stuit, ik geloof dat het 2015 wie of zo, toen zagen wij dat ik beschreven in de popwandelroute. Popkaaienroute in Koerdvries is de Gloppen onverwacht tegengekomen. En ik weet eigenlijk net precies waarom. Nee. We zijn tussen Trogron en we zijn in die prachtige binnenstad van Ljouwert. Dus wat dat ombelangrijk is het sowieso heerlijk om je te rennen. We zijn bij op zo'n prachtig mooi gebouw te lonen kwam. Ja, ik zeg dat dit Romein, het is de Westerkerke. Ja. Dat wiert. En is het tussen ik ben verd. Ja. Maar gaat door die periode van Romein, denk ik dat we hier zitten? Daar wil ik het benamen over hebben. Maar ik wil eerst eigenlijk nog wel even zeggen. Ik kom in Hongenien weer in zin dat het allereerste popfestival in Ljouwert wat ooit horen is, op 14 september 1968, het Fuck Festival weer. Het Fuck Festival. Met FUQ organiseerde toch een Sjoerd Cuperus, maar nog een paar andere mensen keer. En Sjoerd wie toen kreeg 2 dagen een jongetje en toen weer er al aan de gang. Dus net de Leeuwen en Pink Floyd zou hier komen, net slagen. Ze kent wel een contract tekenen te wijzen, maar Pink Floyd kwam net. Toen zouden de Move hier krijgen, ik net slagen. Toen zou Dragonfly komen, psychedelische band uit Ceylon. Uiteindelijk moesten die het ook weten litten, zo'n wel komen, maar er kwam wat tussen. En uiteindelijk speelde hier een wat minder bekende Haagse band, die het Daddy's Act. En er waren ook nog een paar regionale bands. En er waren ook andere attracties. Er was nog een striptease op de kansel van de kerken. Dus dat was ook wel opmerkelijk. En dat was eigenlijk het begin van de popcultuur hier in Ljouwert. En toen is de stichting Hippopotamus opgericht. En die wil een eigen ruimte hebben om dingen te doen. Liek als dit, wat ik nou correct beschreeuw. Maar ja, het had toch steeds dit worden voordat die ruimte er eindelijk kwam. En dat we het jongerencentrum Hippo. Ja. Maar goed, dat is lang lien. Poppodium Romein. Ja. Iets recenter. Ik weet nog wel.
er is een verbouwing geweest begin jaren 90. De gemeente woert toch weer een bestemming aan. En toen is het inderdaad eerst een theater geworden en later poppodium. Toen het theater waard, toen je het eerst nog Westerkerktheater. En ik weet nog wel het allereerste concert wat wij hier bij de Ooievaar organiseren hadden. Dat wie van Stephen Brown, een ex-lid van de band Tuxedo Moon. En dat wie nog in het Westerkerktheater. Toen je het nog net Romein. En Ed Bouws die had er verzwaren, dat wie 91. En Ed Bouws die is toen maar het idee gekomen om het theater Romein te nemen. En zij hield het van 92 jaar. Romein, wie een bekende architect in Ljouwert. En misschien, dat weet ik net zeker, maar ik denk haast dat hij deze Westerkerken misschien ook al gebouwd had. En dat, Nou ja, dat is het verhaal mooi rondwijzen, toch? Ja, dat Ed het daarom zo neemt had. Enfin, het wie een theater, er wie van alles te doen. Net alleen de muziek, maar ook oren. Culturele uiterings, maar er werden ook popconcerten organiseren. En een van de clubs die dat wie Stichting de Ooievaar waar ik actief in wie, benamen als publiciteitsman trouwens. En ik zie het ook in het programmeringsteam. En in september 1992 hadden we hier een concert gewoon van Richard Thompson. En net elke keer zal dat misschien wat zeggen, maar dat is een man die in 1967 al begonnen is met de Engelse folkrockband Fairport Convention. Echt vooraanstaande folkrockband. Ja, een van de folkrock ter wereld. Ja, zeker wel. Ja. Die had letter ook hier in Romeinstien trouwens, komt me nou weer in het zin, maar dat wie pas in de jaren 90. Maar Thompson speelde er al in 67 in. Die letter verder als duo, maar zijn toenmalige vrouw Linda, Richard en Linda Thompson, heb ik hele mooie duo laten maken. En daarna is Richard verhuisd naar Amerika als Engelsman en is er een solo carrière begonnen. En zij kwamen in 1992, 22 september weet ik nog wel, kwamen we hier in de Romein te spelen. Het is een favoriete muzikant van mij. Hij speelt fantastische gitaar. Hij is een geweldige componist en hij is echt heel die better song hier. Dat in het begin wie dat echt helemaal net goed toen. In Fairport hier natuurlijk Sandy Denny als jongeres en in het duo met zijn vrouw wie Linda de voornaamste jongeres. En zong Richard wel maar net altijd best, maar dat had er echt heel goed ontwikkelen. En hij is nog heel tijd actief en ik heb hem wanneer weet, ja, begin juli heb ik hem zo'n in de Oosterpoort in Grijs. Een concert dat 2 keer uitsteld wie vanwege corona. Maar nu kon we uiteindelijk strook in. En in die coronatijd had Richard 2 EP's digitaal uitgebracht. En die ben nou bij zijn beiden op 1 CD zet. En die heb ik daar gekocht bij dat concert. En daar wil ik nou noemen van Jerelitten. Dat die EP die het oorspronkelijk, hoe je het hier kan weten. Bloody Noses en daarvan de openingstrek en dat is What's Up With You. Ja, nou, dan willen we daar nog even mee wachten. Want oké. We zitten bij prachtige kerken, poppodium Romein. Ja. Intussen de dwarren, nou ja, maar heel Iep trouwens. Ja, Explore the North wordt je van apart horen. Het is een beetje fragmentarisch wat hier nou gebeurt. Ja, Die eerst helemaal dingen en nou ja, weer is no anders. Ja. En eigenlijk de hele inboedel is tussen alle trekens inhoudelijk met de programmeurs een beetje in de fruzen en neushoorn. Ja, dat het verhaal wel redelijk rond. Maar een per meter hier verderop zit je eigenlijk nog een bijzonder gebouw. Ja, dat kan ik ook wel even herinneren misschien. Of is dat onhandig? Zullen we het verhaal eerst doen en dan draaien we even die plaat. Oké, prima. Ja. Je naast een paar huizen verderop zit waar ooit de lokale omroep van Ljouwert Mercurie zitten had. Bestaat onderwilens net meer. Er is een andere lokale omroep om Leo. Maar ik ben in 1996 ben ik te lonen gekomen bij die lokale omroep. Omdat ik graag een muziekprogramma maakte, een popprogramma. Ik werd liekers mij het organiseren van die concerten gewoon uit een soort van idealisme van god, wat is het toch een geweldige muziek. En dat moet we hier in Ljouwert als net alleen nog op de podia, maar ook op de radio. Meestal enthousiast ergens van maatje, dat wie mijn doel. En toen ben ik naar Mercurie gestapt en dat koer dan wel. En het aardige is dat het eerste programma waar ik om mij werken, dat wie oernomen toch Erik Drent, die is toch wel kent. Ex-drummer van de Ketters en Klinkhamer van Cels. En Erik die het oernomen van zijn broer Bert de Vries. Die maakt het programma muzikaal als eerste. En die is erom, ik weet niet waarom, is hij ermee opgehouden. Had Erik het oernomen en Erik had mij er toen bijvregen. We zitten op het toonziet jong. En Erik zit heel altijd van het zien te older de jongens. En dan ga ik het oren daarvoor zitten van Johan het zien. Later, al vrij gauw,
hoe Erik toch liever alleen verder. Nou, oké. Toen is hij naar de man die te jong ging. En ben ik op de toonstation zitten blijven en neemde ik mijn programma Heartbreak Hotel. En zo heb ik 12 jaar lang op de toonstation van Johan Hansien dat programma maken. Alle weekenden weer. In vakantie zeg gewoon van tevoren opnemen. En daarna heb ik bij Mercurius nog een programma gemaakt. Dat wie heel wat oors. Dat wie het hele populaire programma Hit Dossier. Waar al de hits in draaid waren van uit de jaren 50, 60 en 70. Nou, dat vind ik echt hartstikke leuke muziek. Dus daar kijk ik een aantal jaren mij zo willen om. Ja, nou, vertel, toch hebben we het dus Joert en op interpreteerd. Dus we willen nieuwsgierig wat een persoonlijke verhaal verder is. Ja. Want toen had je nogal wat radioprogramma's voor mij werken. En dat doet nog steeds, hè? Ja. Ja. Jan Donkers bijvoorbeeld. Ja, dat klopt. Donkers die volg ik al heel lang. Toen er nog op Hilversum 3 het toen nog draaide. Echt oldschool, hè? Echt oldschool, ja. Daar had er heel bij de jaren 80 had er dan even mij zitten. En ik volg hem altijd zo'n de jaren 70 doet er mij de VPRO-programma's maken. Together met Rick Zaal en Wim Noordhoek. Fantastische muziekprogramma's maken die draaien. En nou ja, goed. Ik leid ook wel contact met Jan. En dat vond hij echt wel leuk. Ik hier bijvoorbeeld, hij Jimmy LaVave ontdekt. En, die zou dan nog net eerder een cd maken. Maar ik dacht, ja, dat is Wolse. Dus dan nam ik weer even contact op met Jan. En dan zei ik van, ja, nee, maar Jimmy LaVave gaat al eerder een cd maken. Wie achteraf, jongen, net weer. Ik wie mis. Ik hier een cassette en ik dacht, dat is echt een cd. Maar wie net zo. Maar goed, het contact weer wel. Het contact weer er. Ik praat misschien iets te lang. Het contact weer lijn. En toen had er mij op een stuitvraag van, goh Peter, ja, je reageert altijd zo leuk op dit en dat. Zou je zelf niet eens een programma hier willen maken? Zelf samengesteld 2 uur lang. En dat weer nog op Kicks Radio. Toen zit Jan nog op Kicks Radio. Hebben we die in. Een jaar later hebben we een Chris special maken. Ik nog op Kicks Radio. Alternatieve Christmuziek. Net al die geëikte Christplaatjes die staan altijd juist is vol. Daar heb ik geen zin in en Jan ik net. Dus, en toen hebben we een skofje gewoon dat ik de twee keer in het jaar kwam in elk geval of een Chris special en Simmers een orenprogramma trom mezelf eerst had en presenteerd. En nou, het is nou wel weer een skofje lien, maar ik eerlijk zeggen dat ik daarvoor lees. Westha, Jan zit onder ons bij 40 Up Radio en ik bij NH Radio, want 40 Up dreigen te verdwijnen. Dus Jan zal gauw een orenstuurder, kwam bij NH Radio te lonen, maar toen maakte 40 Up toch een terugstart. Dus nou zit er op 2 stuurders tegelijk op snijdenmiddag van 4 van 6. En daar ben ik nog heel veel mijwerker van. Ik jouw nightjes terug en ik jouw tips terug en ik jouw muziek terug en zo. Maar ik had er al en ik de muzikanten die het even betocht worden matten. Maar ben ik al een skoftlien is dat best dat ik daar presenteerd heb. Maar goed, dat zal wel weer eens gebeuren. Ik ben er nog wel heel tijd mijwerker van. Nou ja, verder heb ik een keer op Radio Size, wat nou helaas net bij bestiert, een programma maatje mocht. En, nou, kortom, echt een radioman dus. Ja, ik ben wel een radioman, ja. Ik heb een heel soort van wat ik weet van muziek, ga ik van de radio opstutsen. En dat vind ik mooi en ik wil dat op een stuit ik graag zelf teruggaan. Nou ja, dat ik al een beetje verteld. We doen nog een stukje van de route. Waar gaan we heen aan? We gaan nu naar Seelandskaaf. Oké, dan rennen wij mooi naar Seelandskaaf. En waarom komt? Had wel een keer omkondigen. Was het nog een keer waar? Welke plaat gaan we nog draaien? Ja, Richard Thompson, met het nummer... nou ben ik even de titel kwijt, want ik wil het aan hier te hollen. What's Up With You? What's up with you? What are you trying to tell me? That you got no love to give me? Now you're gonna leave for someone new. What's up with you? Did it all get too much for you? To have someone adore you in some strange way I knew. What's up with you? You go your way, I go mine. We'll disentwine. Love so unkind that way. Well, I don't get you. Seems I never knew you. Love just goes right through you, like it's all just ballyhoo. What's up with you? What's up with you?
later alligator to a bad communicator who could never spit out the news. What's up with you? I wish you nothing but good luck. Hope you break your duck as you run amok out there. What's up with you? Does it all have to be a secret? Gives you anything to keep it, though you're beaten black and blue. What's up with you? What's up with you? What's up with you? We hebben mooi wat toffelen hier terug die prachtige binnenstad van Ljouwert. Together met Peter Bruinsma, Joert, de gast in deze 1 op 1. En met Peter volgen we de kuiertocht die hij met nog een aantal mensen skreun had, ontwikkelen had. Het is de muziekkuiertocht, Walk This Way. Peter, nou eerst maar even hoe de titel van de kuiertocht zelf, Walk This Way, wie komt het wij eigenlijk? Nou, dat is een vindst van Dick Hollander. Althans, die wie de eerste die het meldde. Ik kreeg een mailtje van Dick. Ik zou het net Walk This Way nemen. En dat hier toen correct zelf ik betocht. Maar hij wie krijgt je dat? Walk This Way. Walk This Way. Ja, precies. Het is een noemer van Run DMC. Ja. Oorspronkelijk van Aeroplane. Nee, van Aerosmith. Aerosmith, misschien kist het wel uit knippen. Aerosmith hier er al eens een hit mee hoorn. En Run DMC die had het bewerken. En Together met 2 leden van Aerosmith nevens mij opnieuw opnomen. En een hele grote hit was nummer 2 in Nederland nevens mij. Ja, correct. Ja. En ooit op Frieske Groen, hè? Ja. Precies, op het Frozen Land Festival, dat is ik zo, een jongetje in 88, ja. Zit je in het boekje net, Frozen Land? Kom je hem nog ergens bij het festival Treindel? Of wie er te bot uit de buurt? Dat wie inderdaad te bot uit de buurt. Ik bedoel, wij hier de Frieslandhal meenemen kennen we een heel soort wel gebad is op muziekgebied, Thunderdome enzovoort hinnen. En de festivals in de Green Ster, Sci-Fi, Welcome to the Village en neem ze maar op. Die heb ik net mijn nemen kennen, want dat leidt de 4 uit de buurt. Hè. Het is een kuierroute en het moet wel te bekuieren in wezen. En van de Frieslandhal naar de Green Ster, dat is wat de 4. Ja. Dus wij hebben ons behind matten naar de binnenstad. En we zeggen er eerlijk bij, daar ben we nog net eens helemaal voor slijn. Want dat kan natuurlijk niet. Je kan net alles nemen. Maar in het boekje van 16 pagina's die toch wel een heel soort informatie. Hoe dat boekje krijgen is en die tochtwankjes, daar komen we straks nog even over te spreken. We zijn nou onbeladen. Ja, een van de oudste muziekseelden of theaterseelden, maar kijk hoe het nemen wordt van Nederland. Ja. Ik wil dat er nog één ouder is die nog broekt wordt, zou u te hollen. Niet ergens in Leiden. Okay. Maar de goede versteender had het al troffen. Hij had over Skaaf, Seelenskaaf, Muziekcentrum Skaaf. Schaaf City Theater. Ja, dat weet ik nou. Ja. Maar het Skaaf blijft steeds hingen. De Ljouwter Cezar Skaaf. Ja. En dat is het echt. Skaaf, wist je waar de naam bij komt? Nou, ik hou het weten, maar nou is het mijn vreugd, ken ik het net zijn in wat op. Dat hij meestal kan je toch die oervallen meestal toch weer met vragen werd geen antwoord op haar internet. Nee. Het is wel een begrip. Het had zijn 482.000ste leven intussen gekregen, heb ik het idee. Want er zitten nieuwe beheerders in, nieuwe plan. Nou, een heel gedoog werd in de stad trouwens met discussies en waar krijgt zijn zin. Nou, ik denk in de komende tijd het wel duidelijk wordt wat je dan programmeert. Nou ja, ik vind dat het wel erg lang wordt. Ik hier graag jongen dat het bleun wie staat het weer. Ik stier dus achter het plan Zalenschaaf blijft van Bobby Veenstra. Maar die had het verlen in de stemming in de gemeente hier. En dat is Woentrog Agora. En die had toch wat orenplan, maar Skaaf. Maar soms dat besluit van de gemeente hier, heb ik er nog maar heel weinig van jet. En de debat nog hield dit niet. Dus ik zou zeggen ze wel de mensen van Agora, kom op en organiseren we het hier en nog. Op shit, ja, vind ik wel. Dat is net de reden dat we hier staan, want we hadden die kuiertocht en daar zit een mooi verhaal bij.
Vertel eens even een mooi verhaal. Ja, ik heb zelf hier de Motorhead ooit zien. Maar het is een van de weinige concerten waar ik na een kwartier letterlijk weer uitgegaan ben. Omdat het zelfs mij te hut wie. Ja, wat heel erg geweest. Hè? Ja, het wie verschrikkelijk. Ja. En dat voor een Motorhead-fan. Ja. En dat in Schaaf. En dat in Ljouwert. Ja. Het wie net de hutje. Nee, ik ga Motorhead een keer op een loftfestival zien. En toen stiek er een heel eind van, ik weet ze gauw net. Chris nog binnen hollen. Maar dan nog. Ja. Ja, ongelooflijk. Ja, wij zijn onder wat ik op boter gewoon. En ja, Lemmy is God natuurlijk. Dus goed. Dat is heel kwart even mijn verhaal hoe Schaaf. En Ja. ik kun je 80.000 verhalen nu vertellen. Er is je Safalo, Bart, want dit gebouw ziet er al 200 jaar. Hè? En dat had al die tijd al een culturele functie, voor zover ik weet. Nou ja, Dus, Hennep, had er ook wel eens wat in horen. Ik hoor ja, maar ik ben jezelf als band, als legere squallenband, ben ik hier wel naar het Sinterklaassprookje geweest. Dus dan praten we over de jaren 60. Ja. Maar goed, mijn eigen connectie met Schaaf is toch vooral weer de al eerder neemde Stichting OIFA, waar ik een van de mensen van wie. Wij hier, ik had nog even nagaan voor dit programma, wij hier goed 50 concerten organiseren. In Romein, waar we krijgt wie hebben we goed 20 concerten organiseren. Dus dat zijn echt wel wichtige zalen voor u West. En waar ik hele goede herinneringen aan heb, is die keer in 1993, 11 juni, dat we hier de Amerikaanse country rockband de Jayhawks hien. Grote namen. Ja, dat was bijzonder, want die hien oorlogweken daarvoor hien ze op Pinkpop staan. En ze hien ook een hitje, My Take Me With You When You Go. Dus die band wie toen aardig hot. En wij kregen te jaren, Sjoerd Couperus, Water bellen van de band wil nog een paar optreden in Nederland, na Pinkpop. En Sjoerd die maakte een telefoonroensje langs de ooievaars van, is dit wat? Hij vond van wol en ik van wol en we vonden eigenlijk alle eer van wol. Dat je de Jayhawks krijgen kennen, zo'n Pinkpop band. Maar het is altijd waar natuurlijk. Twee te betalen, dus huppakee. Nou, dat hebben we die een geweldig concert, 1993. Daarna nog 2 keer Bromwest in Ljouwert. Nog een keer een Schaaf in 94. En ik nog een keer in de Harmonie in 97. En toen stond Travis in het VAR-programma. De VAR-renner van William C's Transport Music. Ja, net het Schotse Travis dus. Nee, het Frieske Travis. Het Frieske Travis. Dus er is nog heel wat om te dwaan geweest. Hè? Ja, heel gedoe. Om die namen. Ja. Een rechtszaak zelfs. Ja. Maar volgens mij had de Friesen dat verlengd. Ja. En in 93 jaar, dat is echt nog wel leuk om te vertellen. Toen gingen we Cotton Green in het VAR-programma. Die hier ik op een festivaltje in Drachten, jongen. Ik denk, wat een leuk bandje. Die wint toen correct begonnen. Dat is correct wat om in het VAR-programma van Schaaf te zetten. En daar waren de jongens heel erg blij mee. En het was toch een soort van terugbraakje voor hun. Dus dat was echt mooi. Echt een leuke herinnering. Nou ja, zo hebben we hier volle meer gewoon in Schaaf. De Legendary Stardust Cowboy, de Cardiacs, Rory Gallagher. Ik kan wel teruggaan en wel teruggaan, maar ik word toch maar even behind the nose, jongen, de T-Tech misschien. De Jayhawks. En we draaien een nummer van de CD die heel populair wie in Nederland in die tijd dat ze hier voor de eerste keer spelen in 93. De CD Hollywood Town Hall. Het nummer 1 in de moordlijst bij de VPRO, dus dat wil wel wat zeggen. En dat nummer dat je het Settled Down Like Rain. Nou, en we moeten nog even wachten, want ik moet met daar toch nog even roemmeidje, het hele verhaal. Ja. Stichting OIFA, de naam valt al een paar keer. Ontzettend volle concerten hier georganiseerd. 274. Kijk, doe is het helemaal correct. En ben je ermee stoppen? Dat we een dwongen situatie. De gemeente die vond dat er toch oorzaak was maar die popmuziek. Die wie net heel tevreden over hoe het ging. En die wou van Theater Romein echt een poppodium maatje. En nou ja, goed. En daardoor is de subsidie voor de ooievaar stopzetten. Waar daarna nog 2 voorrondes van de kleine prijs van Sneek organiseren. Maar dat wie het dan ook. En toen hadden ze alle kaarten zetten op Romein. Ben ik zelf ook nog bij Belutsen West. Want voordat Harry Muis daar programmeur was, hadden ze Michiel Stavast daar even als programmeur gewoon. Maar toen was Ed Bouws daar nog de directeur. En wij moesten dan voor de pop zorgen. Ik zit in de popprogrammeringsraad die Michiel bijstier, wist wel? Maar ja, het wie net het waar mij Ed, want die wil gewoon echt net aan die popmuziek daar. Ik ga in Hippo hartstikke leuk met Ed Geer werken, maar in Romein helaas net. En toen zei de gemeente van ja, nou dit werkt het net, Theater Romein met pop, we maken er gewoon een poppodium van. Ed is er uitgegaan met een regeling, neem ik haar stonden. En ja, toen binnen alle kaarten zet op een orde situatie. Toen ze echt een nieuwe start maken. En toen weer er blijkbaar geen plak meer van de ooievaar. En is Harry Muis daar rond programmeren slaan met Wietse Meetsma als assistent. Ja, Lietsenburg popprogrammeur is van Neushoorn. Ja.
Wat is dat toch met die gemeente Ljouwert en popmuziek? Verschrikkelijk. Wij praten nu, anno 2022. Ze zijn erin slagen om alle festivals uit Greenesteer bij te krijgen. Ja. Dat hadden ze zelf net niet, maar ze hebben toch een... En ik zeg het 1 keer, maar wel gemeend, wanbeleid. Ja. De verzwargen dat er niks meer kan. Ja. Het weer een hoop gedoe met net alleen de Stichting Ooievaar. Maar het weer, nou ja, Er wie altijd wat. elk verhaal Ik en bedoel, de gemeente, waarom Hippo hetzelfde. Maar het had 6 jaar het worden van dat Hippo loskoel. En toen weer die hippies van die tijd die weer onder. Maar wat is dat toch? Is Ja, dit een ja. te lietse gemeente voor een te grote stad? Dat had het in elk geval heel lang West. Het lijkt natuurlijk net altijd onder de meesten. En de meesten best Nee. van goede wil, West, Ja. dat neem ik gewoon. Ja. Maar is het zo? Een stad Grains had 2 trijkers gevallen met inwoners met meer studenten. Dat Ja. gaan we hier nooit zien worden gek. Ja. Lijkt het erop dat we het dan te groot denken willen voor een te lietse stad? Ik weet het net. Ik weet het ook net, het leidt voor een part aan de gemeente. Ik denk dat het echt wel een part leidt aan kenniszinnen door de verschillende organiserende stichtingen die we West hebben. Die ter West hebben in Ljouwert. Op een stuit is Harry Muis, die bij de Ooievaar begonnen is voor hem zelfs begonnen met Stichting Het Podium. Ja, toen hingen je dus 2 popstichtingen die het concerten organiseren. Dat waren er voor de boekers echt net duidelijker terug. Bepaald niet. Dus we moeten echt een beetje de hoorn in eigen boezem steken. Maar ik wies echt inderdaad met de vinger een lietsbietje beschuldigend naar de gemeente. Maar ik moet zeggen, zo'n neushoorn wie, want mijn Romeinke hield uiteindelijk dus echt mis. Hè, dat wie een geluidslek, dus dat koe echt net. Nee, maar met nou mijn neushoorn, denk ik, dan ga je de ambities tot sky high. Ja. Has Paul Weller, it's written in the stars. Nou, in de stars die je written, het neushoorn moest een creatieve hotspot worden. Dan denk ik, dan moet je daar een patiënten voor oer hebben. Ja. En dan jou we krijgt wat te weinig geld. We trokken het gebouw misschien net helemaal uitkennen. En dan moet ze Nee. al die dingen op een gegeven moment met ze mee stopje. Ja. Bigelies. Het café has nog wel heel iepen. Ja. Maar het is weg vanuit de gemeente. Grote ambities, heel geld. Ja. En dan kerst de klokken op correct zetten dat mensen konden de hasses in slag Ja. op een gegeven moment. Ja. Want het is de Ja. te lietse Ja. fever. Ja. Nou ja, Dus maar, toen dacht ik bij mezelf, daar gaan we weer. maar die festivals is het hopeloos. Zelf heb ik het idee dat het nou mijn neushoorn is, nog nooit beter West had als het nou is. Nee, maar Want dat bloedt het knoeierij. dat is ook wel zo, maar er zijn nou in elk geval 3 verschillende zalen. Waar je dus een liedbandje inzetten kunnen, een middelgrote band en een grote band. Neushoorn, skaaf en... Nee, van neushoorn had 3 zalen. Ja, zo bedoel je. Zo bedoel ik het. Dus wij mij de Ooievaar, wij gaan altijd van de ene zeel naar de oren. Wij gaan in totaal op zontje plak een concert in organiseren. En wij konden wel eens een hele grote band krijgen, de wie alleen nog de Brouwershoek beschikbaar, die koe er dus niet in. Of we konden een hele liedse band krijgen en de wie alleen nog zeel en schaaf beschikbaar, dus dat koe ik net. En dan denk ik toch dat het nou wat beter van elkaar is, maar 3 zelen op 1 plak. Maar ik ben wel maar die is dat er nog. En ik moet ook zeggen, de gemeente leidt er. Ik hield dit wel geld weer bij de neushoorn als ze weer een tekort hebben. Maar misschien moet het toch nog wel wat meer worden, inderdaad, Willem. Om het echt goed te krijgen. Peter Bunzo, tegentank voor de prachtige kuier. Oké. We gaan maar voor een paar dingen. Ja. Als deze kuier dwaan was, waar moest wezen? Wat is het boekje helje? Het boekje is te krijgen, we hadden alleen maar zijn, maar ik zal nog even herhalen bij het HCL on de Green Way in Ljouwert, het Jedre Omroep Friesland gebouw, historisch centrum Leeuwarden. En het is echt te krijgen daar vlakbij in het gebouwtje Ober, dat op het Oudehoofdsterkerkhof zit. Daar is Sint-Wurg ook een toeristisch informatiepunt en daar leidt die route ook. Dat ik zo zeggen, pik hem op en walk this way. Dank u wel. Oké, graag.